Ja, het is speciaal. Het is ook 4 mei, dus de dag van de betinking. En nou ja, dan past zo'n omtinken om de bemanning die hier dan crasht is. En een aantal binnen had het eigenlijk net hoe libben. Dus ja, dan staat het in hun teken. Van de zomermensen binnen er 4 uitkwamen en 3 ben omkwamen. En een van die 3 die leidt hier, die has hier in omkritten van januari voen. Een paar dagen na het ongeluk. En dat wordt je dan altijd onderhouden? Ja, dat ziet er altijd prachtig uit. En alle keren op 4 mei, als we weer betinking hadden, dan heb ik apart even bloemen voor onze piloot. Zeker. En in 2018 is er een mooie zwellenwand, een zwaluwwand van Libben en Deer. Ontwerp van Nienke Rikst-Jukema is er gebouwd als een soort eerbetoon aan de bemanning van die Lancaster. Er is een hele symboliek in verwerken. De breedte van die zwellenwand komt door hier met de spanwijdte van de Lancaster, 32 meter. En er zijn 251 nestgaten in maken, waar de ierzweltjes in breedte kennen. En die 251 die symboliseren het tal vliegtuigen wat in die nacht van 5 september 42 richting Duitsland vlieg. En er zijn een tiental gaten ben aardekt met aluminium, wat uit het wrak van het vliegtuig komt. En die staan symbool voor het tal vliegtuigen die net weer op de thuisbasis waar we omkwamen. Waaronder dan het tastel wat hier dan bij de Oudwinger Delftstad is. Wat vind je van dit monument? Een mooi monument. Ja. En heel veel symboliek zit erin. Dus ja. De steentjes, normaal maak je zwellen gewoon betonplaten, met scherp zo'n erachter. Maar dus dat Sint-Maas dat is mooi opmetselen, met steentjes. En die komen echt uit de buurt van Nottingham, van de thuisbasis van het vliegtuig. Dus ja, dat is wel wat symboliek. Ik vind dat Nienke Rikst-Jukema dat prachtig mooi ontworpen had. En ik moet zeggen, voor hier wie 90% van de wand bezet, maar breeden de ierzweltjes, dus er weer jong en nij libben. En er breedt al jaren achterin een ijsvogeltje. Dus ja, het had wel wat, vind ik. Leven en deer. En dan op een dag als joert, om dat zo te betinken. Ja, dat is mooi.